Montfoort, ruim 30 jaar geleden. Wat een feest moet worden, eindigt in een drama. Nog voor het schieten begint, trekt een noodweer over de Schutterswei en richt een enorme ravage aan. Deze dag staat nog altijd vers in het geheugen van veel schutters gegrift. Sjaak Franke van schutterij Sint-Nicolaas in Susteren was er 30 jaar geleden ook bij. We zagen de schietbomen in de verte, die knapten af als luciferstokjes. Die kwamen in één keer allemaal naar beneden. Die braken echt gewoon af alsof het luciferhoutjes waren. De tent die zagen we een paar keer op en af gaan en in één keer vloog de tent in zijn geheel de andere kant op. Tijdens het Schuttersfeest vandaag wordt op deze rampdag teruggeblikt. Niet met herdenkingen of een toespraak, maar met een expositie. Als organisatiecomité gemeend om er toch een terugblik op te maken. En dat hebben we gedaan op het kasteel hier tegenover. Er is een mini-expositie ingericht over het VS van toen, want dat is natuurlijk ook geweest. En ook de ramp vanaf het moment dat de windhoos in één keer opkwam. En we hebben door de mensen toch de gelegenheid gegeven om nog heel even terug te blikken naar toen. En hopelijk naar vandaag vergeten, nooit natuurlijk, maar wel een andere plek gegeven als toen. Veel bezoekers zijn vandaag naar Montfoort gekomen om toch ook een feestje te vieren. De optocht trekt genoeg bezoekers langs de kant. Ja, schitterend hè. Dat is altijd mooi om te zien. Bent u speciaal voor de optocht naar hier gekomen? Ja, nou goed, mijn oudste dochter loopt mee, dus ja. Ik ben hier naartoe gekomen met de schutterij van Heerlen. Ik ben maar gedaan door de schutterij, maar ik was mijn schort vergeten, dus nu ga ik op een andere manier de schutterij eventjes een hart onder de riem steken. Op een andere manier dus eigenlijk. Hè.